Ik ben Ben Besilje. Ik schilder zo'n 40, 50 jaar. Ik heb er zo'n 400, 500 geschilderd. Vooral van Katzand en omgeving en vooral van het zwin. Onder andere de zee, dat inspireert me. Zodoende heb ik dus nu pas werken gemaakt van retrangement vanaf de zeedijk genomen. Dat is weer een heel ander object natuurlijk. En dan ook van Nieuwvliet heb ik dus ook weer een schilderijtje gemaakt. Dat is pas opgespoten. Want in Nieuwvlietbad was de duinen zo ver aan het afkalven dat ze dus duizenden kubiekmeters van die zand opgespoten hebben. Daar heb ik ook weer een schilderij van gemaakt. Dus dan heb ik hier Katzand haven, anno 1945 geschilderd. Toen waren er nog 3 scheepjes in die haven. Dat is nu een luxe jachthaven geworden. En dan heb ik dus waaronder het zwin, enorm veel geschilderd van het zwin. Dat is nu veranderd natuurlijk, maar ik heb er enorm veel geschilderd van vroeger. Dat is in feite al antiek geworden. Hè. Dus ja, dus dan heb ik veel zeegezichten en dan onder andere ook de molen heb ik hier ook al verschillende keren geschilderd. Dus ja, hier heb je natuurlijk inspiratie genoeg in het land hier, maar het gaat er alleen om. Vroeger schilderde ik met olieverf en nu schilder ik met acryl. Dus ja, acryl is veel sneller droog. Olieverf dat duurde een week voordat het droog was. Maar vroeger dan ging ik met een hele dikke laag verf. Ik heb er pas weer een weggegeven, kan je wel zeggen. Daar zat 3 kilo verf op. En dat doe ik vooral met mijn duim. Een hele dikke laag erop zetten en dan krijg je enorm relief erop. En dan krijg je diepte in je werk in feite. Dus ja, die heeft 10 jaar bij mij in de garage gehangen. Daar zat 3 kilo verf op. En dan kwam er een toerist van de zomer hier met de jaarmarkt. Die zei, die wil ik wel hebben, zei hij. Ik zeg, ja, man, dat is een weggeefprijsje. Want ik zei, dat kost me zeker 300 euro aan materiaal. Die heb ik gewoon weggegeven natuurlijk. Maar je kunt er niks aan verdienen. Het is puur hobby. Waar ik wel aan verdiend heb, dat is natuurlijk, ik werk nu zo middels, ik ben 75. Zo. Dus ik werk al zo'n 45 jaar hebben we tak gewerkt. Waaronder de kerk hier heb ik al verschillende keren geschilderd, gewet onder andere. En ook de buitenkant. Dus met dat schilderen, dat is toch in mijn hobby gebleven, in feite. Maar vroeger op de lagere school zei meester Vermeulen tegen mij, je moet het kon geweldig goed tekenen, je moet in dat vak verder gaan. Dus ik ben schilder geworden. Dus ja, het resultaat kun je zien in feite. Maar ja, ik ben 75 inmiddels, dus ik begin ook gewoon een klein beetje te trillen. Hè. Dus, maar je moet dus, als je een lijntje strekt, want ik heb veel visserboten ook geschilderd. Als je een lijntje strekt, moet je na de middag, anders dan krijg je te veel trilling in je werk. Maar ja, het mag ook niet te strak zijn, want dan is de foto. Dus het moet al een klein beetje kattelig zijn, dat is het mooie ervan. Maar je moet het toch op afstand bekijken in feite. Dus ja, dat zijn hier mijn werken. Ik kan ze allemaal bekijken in feite. En dat is nog maar een gedeelte, want er hangen er nog zeker 80 thuis. Ik ben Anneke Jansen, ik woon in Katzand. Ik ben als hobbyist fotografe. Ik maak onder andere aanzichtkaarten en alles wat op mijn pad komt in mijn streek. Ik zie een stel foto's van grenspalen. Kunt u daar iets over vertellen? Dat zijn de liniepalen hier in Zeeuws-Vlaanderen vanaf de radarpoort Katzand tot Saftingen. Dat zijn dus de foto's die gemaakt worden voor hier een expositie in de kerk vorig jaar. Het zijn dus de palen net iets verder van de grens die gemaakt werden, of die er stonden. Dus toen de commissie vroeger in de oorlog mochten ze tot daar, mochten ze de smokkelaars nog vangen. En wanneer ze daar voorbij waren, dan waren ze veilig. Dus je had de grenspalen en dan had je een soort stukje niemandsland en dan had je de liniepalen. Klopt, ja. Dat was dus net een stukje gebied verder van de grens af en tot daar mocht de commissie nog achtervolgen. Okay. Nou, dat is interessant om te weten. En hoe lang fotografeert u al? Vanaf het digitale tijdperk. Toen ben ik begonnen en dan heb ik sindsdien cursussen gevolgd. Zitten in Brugge op cursussen voor alle soorten fotografie. Is het gemakkelijk om onderwerpen te vinden? Genoeg inspiratie in de buurt. Dat is prima geregeld. Dus, je ziet van alles kom je tegen. Dus vanaf een bloemetje tot van alles wat ik zie. Dus prima te doen. Mijn naam is Nelly Verplanken. Ik ben beeldkunstenaar in Vilt.
En ik werk dus heel veel met wol, met zijde, chiffonzijde, pongézijde, organza, maar ook woletamine. En dan de wol van het merino-schaap. Ook het bergschaap. En zo zijn er eigenlijk ontzettend veel verschillende soorten wol. Wat heel fijn is om daar mee te werken. Het werkt zelfs therapeutisch. Ik heb verschillende mensen die workshops bij me volgen en die hele drukke banen hebben. En die worden eigenlijk helemaal zen daarvan. Die vinden het fantastisch om zo'n workshop te volgen. En dat doe ik dan een dag of soms een weekend. Als de mensen ook wat vrij zijn, zo van 10 tot 5. En dan maken we er altijd gezellige dagen van. Met lekker koffie met wat lekkers erbij. En een heerlijk uitgebreide lunch. En ja, dat wordt enorm gewaardeerd dan. En waar worden die workshops gehouden? De workshops, als ik 4 à 5 of 6 personen heb, geef ik het hier in ons dorp, in Katzand, in het Zwingebouw. En sommige mensen vinden het ook fijn om 1-op-1 les te krijgen. En dan doe ik het bij mij thuis aan de Badhuisweg in mijn ateliertje. En wat kunnen de mensen allemaal leren daar? Er is ontzettend veel te leren op het gebied van wol. Ze kunnen heel klein beginnen met een bloem te maken. Het kan een hoofdband zijn, het kan een sjaal zijn, een hoed, een tuniek, een jurk, een jas. Dat is allemaal mogelijk. Hoe is het bij u eigenlijk begonnen met die stoffen? Ja, van kleins af aan ben ik eigenlijk al begonnen met stofjes. Ik kom uit een groot gezin van 7 kinderen. Ik ben de oudste. Mijn moeder zette me gewoon achter mijn naaimachine. En zo is dat begonnen. En ik ben het altijd heel erg leuk hebben gevonden. En zo heb ik me altijd verdiept in de stofjes. Ik heb er ook opleidingen voor gevolgd waar ik voor geslaagd ben. En ja, zo is dat eigenlijk ontstaan. Maakte uw moeder ook kleren voor de kinderen? Nee, mijn moeder niet. Dat liet ze mij dus altijd doen. Ja, dus ik moest dus uit oude kleding, toen de tijd was dat nog zo, moest ik voor mijn zusjes of ook broer iets maken. Uit een oude jas werd er weer een klein jasje gemaakt. En nu voor de kleinkinderen? Ja, daar ben ik ook volop mee bezig. Het zijn zelfs jongens, die zijn nu 14 en 12 jaar. Maar die vinden het nog ontzettend leuk dat oma iets voor hen maakt. Ja, ik maak keramiek al heel lang. Maar ik maak geen keramiek, ik draai niet. Ik giet ook niet. Ik vorm alleen met mijn eigen handen. Ik glazuur ook zelf en ik bak ook zelf de keramiek. En omdat ik dat nu al zo lang doe en ook het duidelijk met versieringen heb, dacht ik van ja, dat ik een keer iets ga veranderen. En ik wilde graag die keramiek combineren met edelmetaal. Zodoende ben ik in contact geraakt met een kunstsmid van Watervliet. En die heeft voor mij, naar mijn ontwerp, kleine applicaties gegoten in zilver en bronze. En die heb ik nu verbonden met mijn keramiek. Mijn naam is Corrie Haak. Ik woon in Brugge. Ik ben geboren in Zeeuws-Vlaamse. En ben dus teruggekomen naar mijn geboortestreek. Ik had vroeger een hekel aan handwerken. Want niemand kon het me leren omdat ik linkshandig was. Maar op een gegeven moment, als je ouder wordt, wil je het toch leren. En ben ik gaan proberen. En u hebt intussen heel wat gemaakt. En mooie dingen. Wat voor technieken gebruikt u? Alle quilts zijn met de hand genaaid. Ik werk ook graag met kralen. Met fimo-kralen, gewone kralen. Ja, als ik iets zie, dan denk ik, ja, kan ik ook gaan proberen. Nou, u staat hier tussen kunstenaars en het kan ook echt wel als kunst beschouwd worden, maar vindt u het zelf ook kunst? Ik voel me een hobbyist. Ik maak graag dingen. Ik ben graag bezig. Ik kan niet stilzitten.
Het is ook een soort therapie voor mij. En ja, ik ben gewoon bezig, lekker bezig. Ik kan niet voor de televisie zitten en niet niks doen. Er moet iets met die handen gebeuren. En waar haalt u ideeën vandaan? Ideeën? Ja, eigenlijk overal. Overlaatst was ik bij de huisarts en toen keek ik naar de patroon van de vloer. En denk, goh, dat is eigenlijk wel leuk. Dus die heb ik nagetekend en die komt wel weer een keer van pas.